Zaterdag hield de SGL een open dag in haar activiteitencentrum. Belangrijk was het om de naam SGL wat bekender te laten worden in de regio. SGL staat voor Stichting Gehandicaptenzorg Limburg. En dat is een organisatie die zich inzet voor mensen met een niet aangeboren hersenletsel. Dus mensen zoals jij en ik, die door een hersenbloeding of een herseninfarct of een trauma of een ongeluk een hersenbeschadiging hebben opgelopen. Waardoor een breuk in de levenslijn en dan op zoek zijn van ja, en nu, hoe ziet mijn leven er nu uit? In Venray heeft SGL een activiteitencentrum aan de Dr. Poelstraat. Maar dat is niet de enige locatie in de regio. SGL heeft binnen de provincie meerdere activiteitencentra, heeft woonvormen, dus verschillende woonbegeleidingscentra ook. En we bieden ook ambulant begeleiding bij cliënten thuis. Het gebeurt door mensen die ervoor opgeleid zijn, die krijgen ook cursussen in het omgaan met mensen met niet aangeboren hersenletsel. En worden daarbij gelukkig ondersteund door vrijwilligers en stagiaires, want zonder vrijwilligers of stagiaires wordt het toch wel een hele moeilijke klus. En samen met al deze personen wordt er een dagbesteding voor cliënten van SGL georganiseerd. Zij komen allemaal 1 of meerdere keren per week naar het centrum. Ik kom op dinsdag en dan gaan we naar de fitness. En dat is dus hier een straat verder. En 's middags doen we geheugentraining of ja, als we van de fitness afkomen, eerst een rustje eten en rusten. En dan gaan we dus geheugentraining en bij mooi weer wandelen. Ik maak nou, als ik iets zie in de krant of een plaatje ergens anders van, dan ga ik dat maken. Want ik heb hier nog bijvoorbeeld Amsterkaarten en zo. Ik heb van die heks die dan hebben stuk, heb ik... Ja, maar dat is nu al bezig. Kijk, dit is het plaatje. Die heb ik dan. Probeer ik dan een beetje na te maken. Hoeft niet helemaal hetzelfde te zijn, hè. Om in aanmerking te komen voor het activiteitencentrum is een medische indicatie noodzakelijk. Er wordt dan ook vooral vanuit de cliënten gekeken. Waar we natuurlijk ook op insteken, ook vooral hier binnen het activiteitencentrum, is ook om te kijken van wat kunnen de cliënten nog zelf. Waar kunnen we ze in stimuleren om de zelfredzaamheid te verhogen. En ze krijgen ook een gevoel dat ze nog iets betekenen. We hebben hier cliënten die dekken de tafels, die doen de afwas. En dat geeft ze een gevoel van, hé jongens, dat doe ik toch maar mooi. En dat is ook waar we op insteken, wat we ook wel heel belangrijk vinden voor onze cliënten. Op de website van SGL is meer informatie te vinden over de vrijwilligers, cliënten, regels en wetten in de zorg en natuurlijk over het werk van SGL zelf.